Als de emoties baas binnen, dan houdt het verstand op. Hè? Ik heb er wel slepeloze nachten van. Ja. Het is een hele heftige tijd geweest, maar ik ben wel blij dat ik het meemaken heb. Dat moet nooit weg zijn, nee. Januari 1984. De gemeentelijke werindeling in Friesland krijgt stal. Een grutpad van de gemeente Hemelen-Alderfurt, haar plak Koudem, zal verder met de stadjes Starem, Hilpen en Warkum. Het zou uitrennen op een wiere oorlog. Het gaat verder als discussiëren. Bedreigingen, chantage, van alles kwam rond de pas. Jarenlang hadden verhoudingen net goed geweest. Warkum en Koudem konden net instellelijk voetballen. De skiertnis begint al in 1971, want toen lag het rapport op tafel over de werindeling van Friesland. De indeling van Friesland is ter discussie. Een indeling die oorspronkelijk zo is geweest. 3 grote goden, Oostergooi, Westergooi en de 7 wouden, op hun beurt weer verdeeld in delen, ook wel grietenijen genoemd. Ik wil weg maar zeggen, zolang als wij ons eigen brood kennen, en mij een liedje meer heb u de plaat aan erbij, dan hebben wij krijg. Toen is in 1967 een commissie gevormd die zich hiermee bezighoudt en heeft gehouden. En die heeft op een zeker moment dit praatplan op tafel gelegd. Ik dacht dat een samenvoeging van een zo groot gebied als Wim-Britsdeel is, zo'n groot landbouwgebied met zijn 29 dorpen, bij een stad als Sneek is met zijn grote kern van 26.000 inwoners, op zichzelf een niet acceptabele zaak is. Het gaat erom in onze provincie dat we een zo goed mogelijk gemeentelijk bestuur krijgen. En dat betekent in onze tijd, waarin het heel anders ligt dan vroeger, dat stad en platteland bij elkaar horen en dat daar ook het best één gemeentelijk bestuur voor kan zijn. De discussie is in volle gang. Overal worden hearings gehouden en daar is met name in die gemeenten die dreigen te verdwijnen veel belangstelling voor. Dat men eenvoudig niet meer wil uitgaan van het bestaande dat goed heeft gefunctioneerd, terwijl men de bezwaren van grotere eenheden onvoldoende onderkent. Ik zou zeggen, nooit naar buiten. Onderzoekingen hebben toch wel uitgewezen dat het niet zo gek veel uitmaakt voor de belangstelling van de burger voor het gemeentelijk bestuur. Of men nu in een gemeente van bijvoorbeeld 5.000 inwoners woont of in een gemeente van 25.000 inwoners. Men kan stellen dat de grens, de bovengrens, het plafond, dat ligt tussen de 30 en de 50.000 inwoners. De plannenmakers worden in Friesland nog te veel beschouwd als onverantwoordelijke landverdelers. Tredje jaar lang praten ze terug. Friesland zou van 44 naar 24 gemeenten. Het waren uiteindelijk 31. Wim-Brits kwam net bij Snits, woensdag deel net bij Bolzert. Maar de 3 stadjes Hilpen, Starem en Warkum, alle 3 recreatiejochten, die kwamen wel bij Hemelen-Alderfurt, bij Koudem. Ze schietskwarden er langs je aan, praten van tevoren net of te min met elkaar. Maar op 1 januari 1984 doen we het Wossavier. En toen moest er zelfs nog afgepraat worden werd het gemeentehuis komen zou. In Koudem of in Warkum. De bevolking botste, maar het was uitvochten in de gemeenterieën. We gaan op visite bij de raadsleden van Doe die er nou nog binnen. Bij Piet Sprik van Hilpen, CDA, Doe Vak Koudem. Bij Bouke de Ring, de FNP'er, Wenne in Warkum en Stiepe dus Warkum. De tuin wordt omrotten door Sjors Eiling. Hij jochte het Warkumse CDA op, dat heette CGN. Maar zwargde er ik weer voor dat alles op zijn poortjes te lonen kwam. Lolke Volketsma, wen in Warkum, maar werken bij de Frieslandbank in Koudem. Onmogelijk. De oud-burgemeester van Nijevert. Hij kwam op 2 januari 1984 in een wespennest, Jan van der Meer.
En Lambertus Brandsma van het Heidenskip, die in Warkum vastzitter van de Rabobank wie en daarna het Sjerke gie, maar hij kwam toch in het Koudemerkamp te lonen. En hij weet ik duivelse goed dat het al generaties lang net goed gie tussen de Koudemers en de Warkumers. Zou je me zijn? Ik weet wel, waar het wel eens is, maar die verrekte Koudemers en wat was dan nou nog, hè? Levend was net in Warkum wij en deze zoals ze straks lezen moeten. Ja, ja. Ik vind dat de Koudemers is een strijdbaar volkje. En die zit ik een hoop initiatief in. En ik voel ik vaak in stilte, meestal mijn petje verhaal. Nou, ik denk, je bent prima mensen, je komen van je zaken op de woon verversen. En je hebt daar ik heel wat kleermaken. Koudem is een dorp. En Koudem viel hem als dorp. En Warkum is een stad. Maar Warkum is een dorp, dus Warkum zit direct tussenin. En ik denk dat daar wel eens wat frustratie zit. Maar waar kwam die emotie dan bij? Ja, als schilper zeg ik van, dan vreeg je dat ik al. Maar dat zal natuurlijk een gevolg hebben van het feit dat Koudem in het verliezen tocht heeft van, nou, er komt een werindeling aan. We hebben een leuk gemeentehuis, maar we bouwen er een stuk om vast. Het $1 miljoen kosten en dat betalen we niet een keer. Boekwaarde 0. Warkum heeft dacht van, nou, wij spelen er ook op in. Wij kepen het postkantoor, dan hebben we in ieder geval wat ruimte voor een eigen gemeentehuis. En daarmee weer de strijd al voor 1984 ontstingen. Er waren net goed met elkaar praat. De werkdelingsskets van Friesland van onder andere Sietse Faber, die hier door Koudem blikken het gunstigste plak van het haatplak. Maar er waren vraagtekens. De toekomstige nijenvudders die lieten de VNG een rapportmeidje. Gewoon lezen het net eens. Wij willen zelf besluiten hoe het hier in Nijenvut komt. Lokke volkers, maar die wennen hier in Warkum en die werkt op de Frieslandbank in Koudem. Dus die zouden Karaloeken van FNP hier in de Rier, dat hij er in Warkum ik altijd dient. Maar ja, die zeer 14 dagen van het te zeggen dat ze omkomt, dit keer net. Chantage van de plak, bedreigingen van de plak. Ook anonieme bedreigingen, maar met name ook chantage. Dat heeft hem letterlijk erin vertaald dat leningen die waren op zijn bij de bank. Spaargeld waar wij hellen. Nou, dat is een situatie waarin je heel dreig werkje kennen, maar ook politiek bedrijf kennen. De nijerieën die moesten dwan. Nou, en daar heb je moeilijkheden voorkomen. Omdat die feiten de looi in feiten, maar je hoge Dijkstra zijn Koudem. Dat is wat warm of wat wijs. Wij bij de Fries. Nou ja, hielp een Bosma, die houdt alle kanten wat. Bos met weer handen geleid genoeg om erop heen te zillen. Dus dat alle waardering daarvoor, dat jouwt niet. Dus toen is de zaak stop en toen moest de nijerie het oplossen. Nou ja, dat is hartstikke verkeerd rond. Hè. Maar sinds in die gemeente ontstaan, de Inge zit er op de watting. En er is net goed praten met elkaar. En toen ben ik dus besloten om toch een liedse groep die het bij de orengroep verkeerd vonden. En dat moest weer omdraaid worden. Nou, daar waren mensen verschrikkelijk erop beschadigen. En nou, dat had het in mijn eigen dingen eigenlijk. Eerst ging het nog om de wethouders. Het CDA beslist dat vanzelfs. Zo'n van de 50 zitten die ben van de CDA's. Maar deze gaan we bijna in besloten zitting. En Vester die zou dus het naar voren brengen. Maar Vester bracht niks naar voren. En er weer een paar alternatieven. Hier, ik weet die alternatieven al, er weer een paar alternatieven. En Vester bracht zijn alternatief net naar voren. Van Sjörl andersom. En dan hier dus, we gingen dus ik overal. We gingen nog een scherpen in die fractie. Een Mulder die van Staven, die ging net op een poes. En Tromp en Minnie Schilser lieten gevoerd ik net. Hè. Maar van dat hindert niks, dat mag ik. Dat, nou, je zou schorsen de verraden en we gingen naar boppen. Maar Visser en de Jong die kwamen net boppen. Henk Visser, Andries de Jong. Twee Warkumer CDA's die het net thuis vielen kon bij de oren CDA's in de gemeente. Op 2 januari bad het. De jongs moesten de wethouders kiezen worden. Maar eerst waren de nieuwe burgemeester Jan van der Meer in Helle op het dik van Parkje en Warkum. De rane van de gemeente. Toen stier er aan de ene kant een officiële ploeg ter verwelkoming.
met blommen. En aan de andere kant stond er een officiële ploeg met blommen. En dat weer de Koudemerploeg. De hele raad. Toen waren groepen die om burgemeester vechten. Warken willen hebben en Koude willen hebben. Dat weer natuurlijk in april. Dat weer natuurlijk absurd. Dat dus de wethouders van Warkum stonden daar bij Parken. En de groep Koude die stonden direct. Het toenmalige gemeentebestuur zei maar dat hier een autoregel van de Meerwet erin moest. Maar plaatselijk Belang Koudem toen op dezelfde plek. Ik leer maar een auto waar ik in kon. Dus dat was even een moeilijke keuze. De ontvangst in de Voeken ijzig. Het wie bij een Russische toestand. Iedereen zit er met een stief gezicht enzovoort. Het wie net sprake van een feestelijke binnenhelling van een burgemeester. Kon van de Meer op dat moment nog niks aan doen, want die rollen daarin. De raadsleden hier intussen wel praat over waar het wethouder worden moest. De CDA-fractie besluiten Andries de Jong en Lambertus Brandsma van het CDA. En toen heb ik nog zijn, zal ik je vertellen. Als ik gevoel, als we me afvallen laten, dan word ik het weten. Ja, ze feesten dit maar joh, net hoe komen. En dat weer een week, dat weer een dag van Christi. Een sneurtje in huis. Nou, maar ik vernam het wel, het beroeide wat. Het broeide alle raad. Daar bracht het CDA Brandsma naar voren als kandidaat. De oppositie die bracht dus Andries de Jong. Dus die twee die waren Sjanko uitspelen. En Andries de Jong die won dat met 18 zo'n. De tweede ronde bracht het CDA weer Brandsma naar voren. En de oppositie kwam bij Bosma van de Partij van de Arbeid het hielpen. En dat was weer 18 zo'n. Ik zei ze biespek, nou ik net weer, hè. Want toen was het Bosma. En toen weer de arbeider. Ik zei ik net weer. Nou, als glas was lang, dan wil ik wat zo'n glas erop. Dus Piet en glas terug. En toen wordt hij beter Fries, dat weer toen. Nou, dat weer dat voelde wat een menenklap. Dat wil, ja. Toen weer echt, ik wat van het hinderust. Uiteraard weer het de kwestie van de huisvesting. Dat speelde een grote rol. En daar had man elkaar nooit vinden kent. En toen het door het college er kwam, lagen alle partijen in twaan op FNP nou. Want wij vinden het de beide eens. Dus die jongens, toen ging ik wommie zijn. En toen ging ik wel de kool in de hand. Ik zelf net dacht. De kleeuw weer makken. 3 wethouders onder de Warkumer vlaggen. De oren zetten sok. Een verbale oorlog ontstier. Maar een 10 dagen later moest er praat worden over het haardplak. Dat badde in Starum, in de Kaap. Het weer de democratie ten top, zo je gaat zitten, wat de belangstelling voor die vergadering en onverloren vergadering, die bij verschrikkelijk groot. Maar dat je daar binnenkomt en je ziet zelf wel onder heegspanning. Politie in de zaal. Je hebt een klimaat in Nijeveld. Sangeerkomsten, die moest wel inderdaad dat wel. Er was verzocht om net al over hielpen te rieden. Maar ik ried dan maar die 2 Warkumer man, de Jong en Visser. Maar wij over de Koudem, Himmelen, Boins, die kanten om naar Starum gaan. En om net, dat ze net opkeren, zonder ze bang zijn ze. En daar waren we door de politie opwachten en dan ben we eerst in een lied zaaltje gebracht. En vanuit dat liedse zaaltje moesten we naar voren. En Henk Visser, daar roen ik achter van het CDA. En waarin in een paard en iedereen steen. Die komt van de stoel af en die pakt Henk Visser bij zijn borst. En die zei, het wist wat stemmen moest. Ik zei, ja, dat weet Henk Visser zelf wel. Die kan trouw waarom, jong. Er zitten meer dan 500 mensen in de Kaap. En weer maar een politiemeester ik maar in. Het skoft kwam, de politiebaas die kwam bij mij en zei: het is krek en kruidvat. De lont hoeft er maar in te komen en de hele zaak die komt in onstuur, vechtpartijen en dergelijke. En wij zijn met de minmeesken, wij houden het net, dus alsjeblieft schors deze vergadering. Nou ja, toen heb ik gezegd, dan schors ik deze vergadering tot over 14 dagen en dan gaan we verder in de klameren met elkaar. Maar ik daar waar neer oplost. Jaren en jaren zo'n Nijevert opzadelen zitten met een riet van 8 tien zoon. Zoon tien 8. Tien elkoor. Oh ja, dat is natuurlijk net altijd het geval was, maar als het door essentiële dingen ging, ja, dan hielden wij de poort strak.
Kon je als rietsleden net goed met elkaar en is de bevolking er derm achteraan? Of is de bevolking net met elkaar en hij je dat als rietsleden uitdroegen? Ik dacht dat laatste. Ja. En de winrietsleden die leren hun net de volle troep beïnvloeden. Ja, door binnen bepaalde middelen hanteert. Nou, rietsleden daar die het economisch bond winnen. Want ik ben net de enige. Maar ik ben wel de koprenner. Maar doet ik van het politiek toneel verdwongen ben, toen ging het werkterrein naar een collega van mij. Ja, want van het Visser van het CDA trek zal les van houden. Ja, die had u uiteindelijk dus echt bedankt. Het WISA, als we die rietsvergadering gingen, dan gaan we bij machine 8, de vrede jongens, in het keukentje van het huis, voorvergadering. En dan namen we alles terug, ben we het er mis of ben we het er net mis. Stelden, want als die 8 in je zei het niet net terug, dan wie het voort. Dus we moesten het per elke rietsvergadering, heen bij een rietsvergadering aan, om te zien of het wel kon of dat het niet kon. En dat is altijd hengenbloot. Je kan praten waar je wil, maar die zo'n achter is hengenbloot. En dat vind ik ter in de fout gekomen. Na de rietsvergaderingen dan gaan die zo'n ergens zitten om nooit te praten. Maar die 8 die gaan ik altijd even in een gelegenheid zitten en die bloten altijd bij elkaar, ja. Hier in elke kroeg? In elke kroeg, ja. Je wordt automatisch, omdat de gemeente die een beslissing neemt, wil je de wordvierder van de 8 en net van de zoon. Ja. Dat heb je wel zeer dingen. Ja, ik vond dat vervelend. Maar dus, ik kon net oors. Ten eerste woe ik net de stroom op. Maar ten tweede wie ik het eens met de stellingname van de 8. En die stellingname wie Warkum. Schitterende stad, monumentaal. Allure, zo'n je nou sissen. En in een gemeentehuis, op in een plak, daar wie vanzelfs ik wat van de sissen. Maar het bleef zo'n 8. Het bleef onaangenaam. Ja. Want ik rietsleden wel eens elkaar disqualificeren. Ja, op een manier, ik denk, nou, dat moet maar net in de openbaarheid. Ja, en al je verhalen hebben kreeg ik nare telefoontjes. Ik bedoel, maar zijn de mannen anders die jong, die vaak ik bang van het spul, want die kreeg nare en die werden op ronde. En die kreeg vreemde telefoontjes en daar was ik bang voor. Het is zelden op een school, op een MAVO-school. Weer wat merkbaar, maar hier voor die jongens. Ben ik jong thuis gaan, maar snel die jong ben we thuis gaan met heren. Toen zijn die jongens, ja, wat is er? Nou ga je er eens bellen, ze zei, ja, jong, de politie in de brand steken. Ik zei dat net, ik zei dat is een barpraat, maar zien de geruststelling van de jongens. Ik zei, ik bel je de politie op. Als ik er net verzwargen dat het gemeentehuis in Koudem kwam, dan wisten ze mij wat te vinden. Maar er waren brieven bij CDA-leden die bezwaren dat ze regeerd winnen en dat soort dingen. Nou, daar heb je niet huishoudingen die daaronder lijden. Toen kwam ik thuis en toen kreeg ik zelf een telefoontje. En toen had je mij gezegd, was toch die nou een grijvigje? Nou, ik zei, ja, dat moet, dan wil ik dat wel zien. En ze zei, dan moest je even op je Hilperhoeken komen. Toen ben ik met Cor Hunia van de Friso hier in Warkum, de verslaggever, ben ik daarheen gereden. En daar bleek de werken dat we een grijfje maken met witte blomkes eromheen en stjentjes ervoor. En dat is toen met zijn 9e laf, dan ook met zijn 9 in 1 graf. En dat zien de kranten bellen, dus die namen de foto's van. Dus dat gebeurde daar op Aardis Jong. Ja, aan de ene kant vond ik dat wel aardig. Ik denk, maar het moet maar net een bedevaart zo worden. Dus ik heb dezelfde nacht maar op om je letten. Ja, maar dat mensen elkaar sappen naderen komen. Ja. Dat is voor zwier. Ja, nee. Ik heb prachtige brieven en prachtige kreten die tot mij persoonlijk betrekking hebben. En moordbedreigingen voor dadelijk net, maar we winnen wel bij die. We winnen net zoveel over. Door eeuw hier nog te komen? Jawel. Ik heb gewoon een zakelijk boodschap. En ik wil graag mee werken doen. En ik vreeg je helft daarbij. Dus stadig gewoon, toen ging dat wel beter. Stadig gewoon? Nou, wel heel stadig. In 1990 werd de eerste peelslijn van het gemeentehuis in Warkum. Maar toen nog. In de kranten stiert dat er maar geen feestelijkheden badden. En wethouder bij de Vries zei dat het ambtelijk apparaat nog zo ziek als de pest is.
alles kon enkel maar beter worden als het in het CDA ik weer oplost waren. Ja, het sliet, hè. Het sliet toch wat, hè. Wat oren meesken erbij, hè. Gewoon wat oren meesken energie, hè. Het CDA is weer ingeworden, hè. Maar een heel soort moeite vind ik altijd nog. Maar goed, je moet wel de wetter bij de wind van. Nou. Ik was killen terug burgemeester Abma van Woensderdeel. Een CDA-burgemeester in die gemeente. En die skillen mij en die zei van Eiling, wij moeten eens even praten. Ik ben toen een jaar lang op een delreisje om 6 weken naar het gemeentehuis van Wietmassum. En daar hebben we zich toch emotioneel tafereel uitspelen. Het was heel moeilijk, vooral mijn fractiegenoot Lambertus Bronsma hield er heel sfeer mee, omdat hij toch tijdens de wethoudersverkiezing zich vernederen vielen, omdat beloften weer aan hem dient. En dat heeft een soort moeite kosten. Als je dus jaren met elkaar oerhooplijnt, dan is dat net in een dag uur. Die strijd zit er altijd een beetje mee. Anders de jongen die houden op en ik dacht, ach, er wordt altijd nog wel een ploeg die in mij toch nog een beetje skeren aan zich. En die ben er nog. Ik zou ze nog wel in werken rennen dat ze mij nog. Ik dacht, ik heb er afstand van genomen. Ik kon me net voorstellen dat mensen zo'n beetje afstand nemen kunnen van hun emoties. Maar het lijkt heeg. Ik ben rietsleden geweest, die zitten thuis. Die zitten aan de tafel te schreeuwen. Saai dat op. Je moet voetbalvereniging werken. Ja. Je net voetballen kennen in Oerswaal. Nee, wij hebben... Nee, dat ging net. Nee. We hebben zelf wel nijver toernooi hebben nog al georganiseerd. Nou, daar ben ik mee ophouden. Want het ging net. Het weer, eigenlijk een skopperij en nee. Dat is nog wel lokker, dat is al in roos. Maar in die tijd waar ik me koud, dat weer hard en night. Als je waarom showen, leidt je dan of goal je dan een beetje? Nee. Ik moet me niks van buiten van. Nee. Ik denk toch dat het heel goed was dat die herindeling komen is. Want het kost er net. Maar om te zeggen dat ik nog goal of lightjes zal. Nee. Het hoort met. Ja. Ja, je laat een stempel op dit gebied en dat is. En dat wordt een beetje niet onraken. Hè? Nee, ik denk toch wel dat het dus ja, kijk, ik denk zelf of ik hier erop hoor met. Maar fijn. Ik wel leer schwallen met hand. Je houdt het nog net vol mee, maar fijn. Hè? Maar ik heb er wel slepeloze nachten van al. Ja. En nou denk ik, jeetje, nou, jongen, moest dat nog zijn? Ja. Dat moet ik wel eerlijk zeggen. Ja. Nou ja. Nijevert is nou, zonder wat dan ik, meegaan in de nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland. Het lijkt het wel dat ze nog wurg en ziek binnen van wat er doe in jongetje 84 bad is. Maar dat ken ik gewoon wijzen omdat de bewoners zo stinken. Na een weekend ben we ermee een situatie uit nog jerdere jaren. Friesk en Nederlands recordhouder Vierliep en Evert Wilstra direct in jongetje 26 deilers met het bestuur van het Leppersboen en het gie uiteindelijk om Jilt. Maar Evert Wilstra had nooit wel liept. Zo'n spul in zijn Lietse sport.